Hallo en welkom bij de speluitleg van Vampire Knights. In Vampire Knights zal je als wachter een mansion of een villa doorkruisen, loot vergaren, maar oppassen voor de vampiers, want wie weet eindig jij als vampier. Allereerst moeten we met de componenten het speelgebied klaarzetten. We hebben hier de bytekaarten, itemkaarten, de verschillende kaarten voor 4 spelers. We hebben onze mansion, onze villa die we kunnen zetten. We hebben de kamertegels en we hebben hier de tuintegels. Als we met 2 spelers spelen, dan hebben we voldoende met deze 2 toegangstegels. Spelen we met 3 of 4, dan gebruiken we deze erbij. En spelen we met 4 spelers, dan gebruiken we ze alle 4. Hetzelfde gebeurt ook met deze kamertegels en met deze itemkaarten, die met 3, 4 en 4 hier rechts onderaan, die gaan eruit, net zoals deze itemkaarten. Als we dus met 2 spelers spelen, dan hebben we hier 2 kolommen. Spelen we met 3 spelers, dan komt daar nog een kolom bij. En met 4 spelers heb je 4 kolommen. Eens de kolommen gevormd zijn, gaan we 5 rijen van gedekte kamertegels plaatsen, met de derde rij of de middenste rij omgedraaid. Dus die plaatsen we zo. Op het einde van elke kolom komt ook nog een tuintegel. Dit is dus alleszins al een setup voor een 2-spelerspel. En dit is dan de setup voor een 3-spelerspel. Aan de hand van een 3-spelerspel zal ik ook de verdere uitleg geven. Dit betekent ook dat er 1 kleurtje zal weggaan en dat onze spelers spelen met wit, geel en rood. Elke speler die ontvangt dan 4 itemkaarts. Ziezo. En die kiest dan een kleur. Bijvoorbeeld, ik ben wit. De spelers kiezen dan de startposities voor hun guards of voor hun wachters. Ik wil bijvoorbeeld mijn wachter hier plaatsen en hier. Wanneer alle wachters van alle spelers op de toegangstegel staan, moet elke speler ook 1 itemkaart afleggen op een aflegstapel en dit gebeurt open. Een eerste speler wordt gekozen en dan is het tijd om het spelletje te starten. Elke ronde bestaat uit 2 verschillende fases, namelijk een exploratiefase en een eindfase. Na 3 nachten of ronden is het spelletje gedaan en worden de punten geteld. De eerste speler die zal, als ik bijvoorbeeld wit ben, deze wachter naar voren zetten om te kijken wat er zich in deze kamer bevindt. En we vinden een dorpeling of een burger. Als ik dan dit item speel, Blessed Water of wijwater, dan mag ik deze op de aflegstapel leggen en komt deze tegel bij mijn persoonlijke voorraad. Ik leg deze gedekt, want het is de bedoeling dat de andere spelers niet weten wat er gebeurt. Je ziet ook hier dat er een hiaat of een gat is en dat is normaal in dit spelletje. Als je als wachter beweegt, mag je enkel naar voren bewegen of naar de tuin toe of naar onder zoals je wil, links en rechts, maar je mag nooit teruggaan. De wachters die op de toegangstegel staan, die mogen wel niet links en rechts, die starten op de tegel waarop ze effectief starten. Onze gele speler die zal bijvoorbeeld dan een stap vooruit moeten zetten, want dat is de enige manier hoe hij zich kan bewegen. De tegel wordt omgedraaid en dan komt er een muntje of muntjes tevoorschijn. Als de speler het item bag of zak heeft, mag hij die plaatsen op de aflegstapel en mag hij die muntjes bij hem leggen. Als hij geen zak heeft, dan blijft dit gewoon liggen. Laten we veronderstellen dat hij op dit ogenblik geen zak als itemkaart heeft. Dus we gaan gewoon verder met onze rode speler. Die gaat ook een stapje zetten en die vindt onze hond. Onze hond is een speciaal figuur, want die kan je pas verkrijgen in de eindfase. Onze witte speler die gaat bijvoorbeeld nu vooruit en dan is het de beurt aan onze gele speler. De gele speler die mag gewoon zomaar over onze witte speler springen en naar deze kamer gaan. Als er dus een hiaat is, bijvoorbeeld hier ook, dan mag de gele speler gewoon dit overslaan en mag deze gele speler zelfs naar het volgende muntje gaan. Dit was nu niet het geval. Laten we veronderstellen dat onze gele speler gewoon de sprong maakt, want het is belangrijk om met meerdere spelers zo snel mogelijk bij de tuinen te geraken, om op het einde van de ronde, in de eindfase, zoveel mogelijk te kunnen looten.
We hebben hier onze eerste vampier ontdekt en dan zijn er enkele mogelijkheden. Als de speler look speelt, dan gaat de vampier hem niet aanvallen, want hij houdt niet van deze lookgeur. Een speler kan ook de houten staak spelen, dan vermoordt hij eigenlijk de vampier en komt deze terecht bij zijn persoonlijke stapel. Of we kunnen ook het kruisbeeld spelen, waardoor deze vampier verdreven wordt. Wanneer er een kamertegel uit het spel gaat, dan wordt deze gesloten op een aflegstapel gelegd. Er zijn ook nog enkele itemkaarten die je toestaan om enkele speciale bewegingen te maken. Zo hebben we dit vergrootglas. Je ziet dat ook bij de iconografie, dat onze guard zich nu diagonaal mag bewegen. Dus als bijvoorbeeld de hele speler dit speelt, dan mag hij hier op het muntje terechtkomen. Let erbij op, de meeples mogen eigenlijk enkel orthogonaal bewegen, links, rechts of naar beneden, nooit terug naar het huis. Dit is ook een speciale kaart. Als deze wordt gespeeld, dan worden de posities van twee kaarts veranderd. Dus als ik bijvoorbeeld als witte speler hierop terechtkom en ik speel deze kaart, dan mag ik hier van plaats veranderen met de gele speler. En spelen we deze kaart, dan mogen we 1 sprong verder zetten. Dus dat betekent, als hier een gele speler staat, dat hij volledig over dit stuk mag springen en over de tegel die hier open ligt en gewoonweg hier zou terechtkomen. De rode speler die mag bijvoorbeeld over deze tegel springen en komt hier terecht, enzovoort en zo verder. Dus als je als witte speler bijvoorbeeld de sprong maakt, ga je over 1 tegel springen en kom je hier op de daaropvolgende terecht. Ziezo, we zijn nu even iets verder in het spel en onze gele speler die gaat deze kamer verkennen. En het is een vampier. Jammer genoeg heeft onze speler geen houten staak, kruisbeeld of knoflook en die wordt dan gebeten door de vampier. Dan nemen we de bovenste kaart van het bite deck en we kijken ernaar. Jullie mogen natuurlijk meekijken. Het is een schild in dit geval. Er zijn 2 mogelijke opties, ofwel is het een vampier ofwel een schild. Als je een schild hebt, is er niets aan de hand, maar als je 2 vampierkaarten hebt, dan word je zelf een vampier. Dit is belangrijk voor de puntentelling op het einde van het spel. Maar onze hele speler die heeft dus een schild getrokken. Hij houdt dit best geheim, zodat de andere spelers ook niet weten welk personage hij is. Is hij nog mens of is hij een vampier? Op het einde van onze zogezegde race gaan we hier bij de tuinen aanbelanden. De eerste speler die op een tuin belandt, die zal zich op de positie 1 zetten. En natuurlijk de tweede speler die zal zich op positie 2 zetten. Echter had onze witte speler wel nog zin om met die loot mee te delen of toch enkele dingen te graaien. Die gaat er dan bijvoorbeeld voor zorgen dat hij plots hier terechtkomt en speelt deze kaart. Dat is de onzichtbaarheidsmantel en daardoor mag hij hier op het geheime plekje terechtkomen. Laten we even veronderstellen dat onze rode speler zich hier bevindt. Die heeft eigenlijk geen zin om gebeten te worden door een vampier. Die mag dan ook gewoon beslissen om te passen. Als je past, dan leg je gewoon je kaart op zijn zij en dan ben je momenteel die kaart kwijt. Als je die andere ook opzij draait of de andere zit hier in de tuin, dan moet je eigenlijk deze ronde gewoon uitzetten en kan je niets meer doen. Op die manier gaat het spel even door en laten we onderstellen dat onze witte hier terechtkomt en onze gele hier ook ergens gepast heeft. Ik doe dit even als voorbeeld. In een werkelijk spel ga je dit eigenlijk niet doen en zal de gele speler hier op plaats 1 terechtkomen, maar dat is om de eindfase net iets beter te kunnen uitleggen. De ronde is voorbij wanneer alle guards ofwel op hun zij liggen en of in de tuin zitten, of wanneer dat er hier een aantal guards zit, een aantal spelers plus 1. Dus als we met 3 spelen, 4 guards, dan stopt ook de ronde en gaan we over naar de eindfase of gaan we over naar de nachtfase. In de eindfase kunnen onze guards op hun stappen terugkeren en kunnen ze eventuele loot nog vergaren. In deze stap kunnen wel enkel nog de dorpelingen worden geloot of gered, de muntjes, eventuele duivelstenen of vervloekte stenen en de hond. Vampiers en bijvoorbeeld doodskisten, maar ook spinnenwebben, die kunnen niet geloot worden.
De speler die steeds het verst geraakt is, die is eerst aan de beurt. Dus bijvoorbeeld onze witte speler, die staat hier alleen. Die kan dan de dorpeling, de muntjes, de steen en de hond looten. Ik zeg kan, maar eigenlijk moet hij wel. Alles moet geloot worden wat er te looten is. Als we kijken naar onze tweede kolom, zien we dat de witte speler het verst is. Dus die mag als eerste iets nemen. Die gaat bijvoorbeeld beslissen om het muntje te nemen. De rode speler die kiest bijvoorbeeld voor het andere muntje. De gele speler voor deze dorpeling. En onze witte speler die mag opnieuw looten. Die krijgt deze dorpeling er dan gratis bij. Het lootgebied van hier onze gele speler is tot waar hij geraakt is. Dus tot aan deze rij en terug. Het lootgebied van onze rode speler, dat is deze rij en terug. Dus onze gele speler mag eerst en die zal de dorpeling van onder de voeten van onze rode speler looten. Wanneer alle lootbare tegels uit het spel zijn, dan start er een nieuwe ronde. Het kan voorvallen op het einde van deze fase, dus op het einde van de ronde, dat er nog tegels zijn die niet ontdekt zijn. Al deze tegels die gaan gewoonweg gedekt op de aflegstapel. En dan worden er nieuwe tegels getrokken om het gebied opnieuw te vervolledigen. En dan start er een nieuwe ronde waarbij elke speler 3 itemkaarten krijgt. Hij kan nog items hebben van de vorige ronde. Die spelers die leggen dan opnieuw 1 itemkaart af. Dat mag een van de nieuwe kaarten zijn of de oude. De wachters worden opnieuw in het startgebied gezet. En dan gaat er een nieuwe ronde van start. Na 3 ronden gaan we over naar de puntentelling. Maar vooraleer we dat doen, gaan we het even hebben over deze 4 speciale kamertegels en over deze 3 itemkaarten. Eerst en vooral, als een speler hier op de kist terechtkomt, dan gaat deze tegel naar de aflegstapel en krijgt deze speler een itemkaart erbij. Komt een speler op de zwarte kat, dan moet hij een muntjestegel afgeven. Dus deze tegel gaat op de aflegstapel en de kat die gaat dan ook weg. Het volgende is het spinnenweb. Als een guard hierop terechtkomt, dan moet jij een beurt overslaan. De witte speler mag wel nog spelen met zijn andere guard die niet vastzit. En dan hebben we hier onze kist. Die doodskist die kan je nemen als je met 2 guards erop komt. Dan is die 8 punten waard. Maar die kan ook 10 punten waard zijn als je er met een guard op komt en ofwel 2 kamertegels, ofwel 2 items of een combinatie van beide aflegt. En dan is die 10 punten waard. Dan hebben we ook nog het item de kruisboog. Daarmee kan je schieten naar een vampier naast jou, dus orthogonaal naast jou, links, rechts of naar beneden. En die mag je dan nemen. Met het vergrootglas mag je een item nemen uit de aflegstapel. En met onze fakkel mag je kijken naar 2 naburige tegels. Let wel op, net zoals bij de kruisboog en dus ook bij de toorts, mogen er wel hiaten zijn tussen deze kaarten. Ik ben daar net iets vergeten te vermelden, maar hopelijk komt dat met ondertitels wel in orde. Dat is wanneer je een vampier tegenkomt en je moet een bijtkaart trekken. Dat je niet alleen belang hecht aan hetgeen wat erop staat, maar dan moet je ook een van je kamertegels of van je loottegels, beter gezegd, die je zelf hebt, afleggen op de gedekte aflegstapel. En nu gaan we over naar de puntentelling. Ziezo, dit zijn alle tegels die iets waard zijn of waard kunnen zijn. En daarop zien we ook verschillende symbolen, iconografieën en waarden. We zien steeds aan de linkerkant wat het zou geven als je geen set hebt. Dus bijvoorbeeld deze dorpsbewoner, deze mannelijke dorpsbewoner, die is 2 punten waard als je mens bent, maar 4 punten waard als je vampier bent. Als je een mens bent, dan is deze vampier 5 en 2 punten waard, maar ben je een vampier, dan zijn deze vampiers 0 punten waard. Onze munt die is altijd 3 punten waard als mens en als vampier, als ook onze doodskist, ofwel 8 punten als mens of vampier, of 10 als je het op de andere manier genomen hebt. Deze vervloekte stenen die zijn ook 6 punten waard. En aan de rechterzijde hebben we het over sets. Dus als ik de set heb van 3 en ik ben zelf mens,
dan zijn deze 9 punten waard. Heb je de hond er nog bij, dan is die set 14 punten waard. Ben je een vampier en heb je die set, en dat is de misprint in deze preproductiekopie, dan is die 12 punten waard, die set. En heb je de hond er nog bij, dan is die 18 punten waard. Al heb je als gewone mens de set van de 3 vampiers, dan is die 15 punten extra waard. Maar ben je een vampier, dan is die 0 punten waard. Heb je als mens 2 van deze vervloekte stenen, dan zijn die 2 punten waard. En als vampier zijn die 6 punten waard. Dus dat betekent, als je bijvoorbeeld deze set hebt, dus die zijn 2 punten afzonderlijk als mens, dus 6 plus 9, die set zou dan 15 punten waard zijn. En als je de hond erbij hoort, 2, 4, 6 en 14, dan is die al 20 punten waard. Let wel op, als een vampier is dat dan nog wel iets meer. Namelijk 4, 8, 12 plus de set van 18, dan zou die set 30 punten waard zijn. En op die manier speel je het spel. De speler die de meeste punten heeft, die wint. In het geval van een gelijkstand wint de speler met het laagste aantal bijtkaarten. En als dat opnieuw gelijkstand is, dan wint de speler met het minste aantal loottegels. Ziezo, dit was onze speluitleg voor Vampire Knights. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees zeker ook onze geschreven review van dit spelletje. Bedankt om te kijken.